Wat een prachtige dag, joh. Simmerwaar. Er kan wel een koeltje te staan uit het noorden en noordwesten, maar dat wiert dan ik. En dan op naar het weekend. Wel, joen en vannacht, joen eerst nog zinnen. Letter joen en vannacht komen ze op mistbanken, een waarschuwing van het verkeer. En temperaturen zitten tussen de 9 en de 12 graden. De hoogste temperaturen op de eiland, de 8 of 9 graden in het zuidoosten van de provincie. En dan de wind, die is er net zwak of matig, krijgt 1 of 2, misschien een lichte trein eventjes in het waardgebied. En de richting is nog altijd noord-noordwest. En dan morgen. Morgen komt de wind wat meer uit het noordoosten mee, maar we gaan morgen even een wat koelere dag. Jontje nog 23 graden, de hogere temperaturen in het zuidoosten van de provincie, de 19 of 20 graden aan de kust en op de eiland. Ja, de zin is er weer flink bij. Ik wil eens even wat bewolking en de wind noord-noordoost en die is zwak of matig. Dan zetten we terug naar een flink warme snij, een stroomdag met zijn 23 tot 26 graden, maar de zinnen er volop bij. En de wind wat meer uit het noordoosten en die is nog altijd zwak of matig. Manje, Ties en Maasje, nog altijd een simmerwarmte. Manje zijn 26 graden, Ties 24 en kans op een of tongerbui. En Maasje zijn 23 graden, nog altijd een simmerwarmte. We maken morgen, maar weer even in het waarsje.